Vrijdagmiddag opende de groot opgezette kerstmarkt op het Tenscheniusplein naast de ijsbaan. Met 21 chaletjes gaat er een lang gekoesterde wens voor de Stichting Winterpret en de ondernemersvereniging in vervulling. Al jaren lopen we eigenlijk met de plannen rond om die kerstmarkt te organiseren. En sinds eigenlijk januari actieve plannen erin om dit zo neer te zetten. Ja. Dus een droom, ja. Een droom die nou weer werkt. Ik was echt heel actief mee bezig geweest. En echt voor veel voorbereidingen, veel uren in zitten. Maar ja, we doen het voor verrijden. Niet voor ons eigen, maar echt voor verrijden. Het is pas de eerste keer dat er een kerstmarkt in het centrum gehouden wordt. Echter, het was volgens Jan Lonen dit jaar wel broodnodig dat deze georganiseerd werd. Wat de lokale burgemeester al zei, Venray is een stad. Volgens de paus is Venray een stad. Nou, een stad, elke stad in Duitsland heeft wel een kerstmarkt. Dus zodoende hebben we deze kerstmarkt in klein opgezet. Eerst kijk, 21 huisjes, 21 chaletjes hebben staan. En klein opzetten. Als je te groot begint, dan red je het niet. Dus klein opzetten. Als iedereen straks tevreden is na 3 dagen. Volgend jaar gaan we naar de 30 huizen proberen het hele plein vol te zetten. En dan kunnen we verder in de toekomst kijken. Maar in eerste instantie tot de 30, 35 huizen kunnen we volgend jaar wel kwijt. De kerstmarkt is tot en met zondag te bezoeken. Gedurende deze 3 dagen is er van alles te beleven. Nou, hier is eigenlijk van alles te doen en te vinden. De activiteiten, de muziek heb ik je straks gezegd. Nou, als je ziet, hier achter mij staat een huisje met chocolade en glühwein. Met worstjes staat hier. Hier staat er eentje met sieraden. Er staat eigenlijk van alles. Met crème staat er een goede man uit Aalsmeer. Die is echt uit vanmorgen uit Aalsmeer gekomen. En die heeft een soort handcrème. Dus eentje stelletje komt een slentje komt uit Zutphen. Die hebben heel leuke sieraden en ook zoutstenen. Het is eigenlijk van alles, hè. Dus er staat alles is eigenlijk een beetje te koop. Maar we hebben wel gericht op Duitse kerstmarkt. In Duitsland is het, ik zeg altijd, plat uitgedrukt, een huisje, eten, drinken. En dan heb je spulletjes voor met de vingers. En dan weer huisje, eten, drinken en zo gaan we door. Maar zover zijn we niet. En dat willen we ook niet, maar hier is echt van alles. Van alles wat wils. Op zondag kan er met de kerstman van Pelemaas op de foto gegaan worden. Via onze social media zijn er leuke prijzen te winnen met deze fotoactie.